Goeien, het is tongersdag 29 januari. Dus welkom bij Bient. Maar Joen, het Friesk verdwijnt uit de tjerken. Zoals shot documentairemaker Remco van der Leeuw. En jou het er de vrouw vooral wat meisje bent Div, de Nederlandse poppodia. En het eerste Frieske Fab Lab, maar initiatiefnemer Jeroen de Boer, reizigt het na je week naar Florence. Mijn naam wordt uitgeprint in 3D. Dat zo'n klein apparaat zo mijn naam kan maken, vind ik wel bijzonder. Nu heeft de 3D-printer mijn naam uitgeprint. Anna Lotte, een technisch hoogstaandje vanzelfs. De wordt wel zijn dat de 3D-printer, dat het eigenlijk een soort van dezelfde vergelijking wordt dan wel maken maar de stoommachine van James Watt. Is dat een triochte vergelijking? Ja, denk het wel. En dat is zo omdat zo'n 3D-printer aan zich niks doet. Je moet namelijk eerst een ontwerp maken. En dat maken van een ontwerp doe je op een computer, digitaal. En met de kracht van het internet kun je dus die ontwerpen heel snel delen met andere mensen op de wereld. En dat maakt dat ik kan hier een ontwerp maken wat ik in Japan kan laten uitprinten. Dus er vindt echt een uitwisseling van kennis en informatie plaats. En dat maakt dat er heel snel vernieuwd kan worden, heel snel geïnnoveerd kan worden. En dat is echt, zoiets hebben we nog niet eerder gezien. En dus dat kon zelfs James Watt dat net van me kon krijgen. In deze uitsturing heb ik nog de laatste aflevering van zelfs over de betinking van Gruttepier in Kimswerd. Het is deze mannen 100 jaar dat Dominee Wumkes de eerste Friestalige tjerkendienst hoorde. Maar versteert de heren anno 2015 het Fries nog wel? Programmamaker Remco van der Leeuw had er onderzoek naar die en Remco, dat voelt nog net mooi. Nee. Inderdaad, het is 100 jaar. De zwart krijgt dat de heer geen Fries gestiet, maar ik denk juist wel dat het... Vol. Ja, maar wie een vraag. Ja. Versteert de heren anno 2015 het Fries nog wel? Jawel. Ja, dat nog wel? Ja, wist. Ja. Maar wat is voor jou persoonlijk het verschil tussen een preek in tjerken in het Fries of in het Nederlands? Dat is wel nieuwsgierig, want ik heb nog nooit echt een preek maken in het Fries. Maar ik heb wel versjes maken in het Fries en wel bigelieks een welkom in het Fries, maar net nog echt een preek. Oké, maar deze documentaire wie dat verduidt en een soort van ziektocht van hoe belangrijk is to en die familie de Friese taal viest. Ja, dat klopt. Ik heb een documentaire maken over het Fries in de tjerken en benamelijk ik over het Fries in gebed. Dus je toch dat weinig Friesen eigenlijk Friesbroeken in gebed, wie als dat wel hun eerste memetaal is. En dus vond ik het nieuwsgierig om daar eens onderzoek naar te doen. Ja, er zit een heel mooi fragment in de documentaire van die eigen Paak en Beb. Ja, hè? dat klopt. Ik heb even een sjen. Heer, wilt u hen ook nabij zijn? Heer, dat alles vragen wij uit genade om Jezus wil. Amen. Wat ik mij afregen, Paak bid in het Fries, maar Beb in het Hollands. Waarom is dat? Ik vind, als je maar de Heer praten, dan... ik doe het altijd in het Hollands. Voor ontzag? Ja, ik kan het echt zeggen dat... maar ik ben het zo gewoon ben van Lina. En Paak dan? Uw heid spreekt ik in Fries aan. Dus waarom zal ik mijn hemelse heid in het Hollands spreken? Almachtige en getrouwe God, hemelse heid. Dank u wel. Ja, als je bidt, hoe doet je dat dan? In het Nederlands of in het Fries? Ik dacht in het Nederlands. Ik had maar waarom? Dat is toch echt een Fries? Ja. Ik had 1 keer bezocht in het Fries, maar het klinkt gewoon heel raar eigenlijk. Dat is een soort van, oneerbiedig misschien, van die gevoel? Nee, dat helemaal net. Nee, want ik vind het Fries wel echt een mooie taal. En ik vind het ook net boers of iets. Ik vind het echt een mooie taal. En dus ik zou het wel eerbiedig vinden om het in het Fries te doen. Maar je vindt het wel raar om te doen? Ja, op een of andere manier is het heel raar, omdat het nooit savant is. Er is een soort vocabulaire opbouwd in gebed, dat het in het Hollands het normaalst klinkt. Maar vinden vooral oudere mensen, misschien dat die zoiets hebben van, als wij bidden, dan doen we dat in het Nederlands. Is dat vooral bij oudere mensen zo? Maar ook dus bij jongere mensen, dat zou dat het publiek nodig is? Ja, eigenlijk wel. Ja, proto oudere mensen die bidden in het Hollands. En dat is wel gek. Ik weet ik nog, ik heb met mijn eigen dominee heb ik een peteer aan. En hij zei, als ik op visite kom bij mensen en die mensen met Fries, dan praat ik Fries met die mensen. Maar ging ik bidden, dan dacht ik dat in het Hollands. Omdat, dat is nou een keer zo. Zo ben ik het wend. Nou, ik kwam er ook in de documentaire naar voren. Catechisatie, ik hier er nooit van jet. Heb je hem er wel eens van jet? Nee, catechisatie, ik heb net. Nooit van gehoord. Nee, wat is catechisatie? Of zullen we het eerst even een sjen? Ik vertel het eerst hoor. Misschien dat het wat duidelijker niet jou door de beelden. Catechisatie is catechisatie-eis.
En dominee Liewe Westra is in Hartwerd. Nou, dat kennen we straks in. En in Hartwerd wordt ketengesagie doen. Dus het is gewoon een kattengesagie in een keet. En dat is bijzonder omdat het twee dingen raakt. Allereerst zie ik het dominees op in hun eigen plak. Maar ik in hun eigen taal. Hij doet alles in het Fries. En ik het bidden giet in het Fries. En de hele kattengesagie giet in het Fries. En dat maakt het juist heel nieuwsgierig. Omdat, volle jongeren hebben geen zin om een categorisage vaak. En hij ziet het gewoon op in hun eigen plak en in hun eigen taal. Dus daarom even zien. nieuwsgierig, ja. Wie zij bidden. Heere God, leven Heer. Wij danken jou dat we jou mooien, dat jou een bedoeling hebben met uw leven. Degene die bidden die in het Fries? Maar is het dan de waarde van Grutte? Is die dichterbij? Ja, is die te dichterbij je? Maakt me eigenlijk Ik denk dat dat per persoon verschillend is. Ja, wat is voor jou persoonlijk, Remco, de uitkomst van deze documentaire? Nou, één ding vind ik heel nieuwsgierig. Dat is dat wij als Friesen hebben eigenlijk twee talen altijd. We broeken twee talen en dat is een mooi iets. En iets wat in de documentaire heel mooi naar voren komt, is dat Friesen, als het Fries broekt, dan kan het dichterbij die komen. Ik ken één voorbeeld, Jan. Dat is een gedeelte dat uit de documentaire geknipt is. Maar ik praat met Teke van Nijkleerster. Dat is de kosten van Nijkleerster. Nou, dat is een project en dat werd in de docu wel verder aan het log gebracht. En die zei het, als ik de Hollandse Bijbel lees, dan lees ik mijn geliefde zoon, waar ik zo blij mee ben. Op het moment dat Jezus doopt werd. En in de Friese Bijbel lees ik mijn inleven jongen, werd ik zo wies mooi ben. En op een of andere manier... Spreek je daar wat meer op? Ja, komt het dichterbij. En is het misschien wel een soort van iets wat dichterbij een Fries komt. En dat gegeven, dat is eigenlijk iets wat alleen nog een Fries kan vullen. En misschien komt dat ook omdat we een minderheidstaal binnen. En met wat ik blijven daarom. Want zo het al je stel heel Nederlands zo in het Fries praten, dan zou dat verschil in taal en dat gevoel misschien wel helemaal net zo veel worden. Nee. Dus had ik nog wel een vraagje voor je. Want ik zeg net je Paka en Beppe. Ja. Dus de een in het Fries, de andere in het Nederlands. Ja. Hebben ze dan onderling ook daar woorden over? Nee, helemaal van welke niet. sneller bijvoorbeeld het bereikt of het... Nee, helemaal. Ik heb ze ook gevraagd of ze het niet gek vonden. Want mijn oma doet het echt in het Nederlands. En op een of andere manier vindt zij dat... is dat voor haar, zeg maar, zo is zij dat gewend. En mijn paker, die doet het echt in het Fries. En hij zegt, ja, het komt gewoon dichterbij. Maar dat is een verschil wat ze allebei heel normaal vinden. Ja. Dat is grappig, maar ze geloven ook in het hiernamaals. Neem ik aan. In de hemel, ja. Ja. Maar is het dan ook in het Fries? Of is het dan in het Nederlands? Wat wordt daar dan gesproken? Ik heb geen idee. Volgens mij wordt een hele andere taal gesproken. Of misschien wel helemaal geen. Ja, ik heb geen helemaal idee. Daarom vraag ik. Ja, de Friesland Doc, de heren versteert Jim Friesk kom het weekend te zien op Omroep Friesland en NPO 2. Jealousy, zei het, de nieuwe single van Div, die het nieuwe week uitkomt. En de Frieske band maakt het echt vooral verhoren op de Nederlandse podia. Zij stien ze al op Oerol, Eurosonic en spelen ze bij 3FM. En de wereld draait door. Yes, sunshine to your eyes. Keep your head towards the prize. Take care of all your friends, make them happy when we can. But don't forget this thing, you should drink, dance and sing. Ja, Div Rauw, welkom. Ja. Hoe vaak krijg je nou eigenlijk een vraag over die namen, Div? Meestal altijd. Meestal altijd? Ja, dat is altijd de eerste vraag. Dat is altijd de eerste vraag. Dus wat dat ombelangt, zeer originele eerste vraag. Ja. Maar Div, dat komt echt van different? Ja, klopt. Oké. Ja. Dus wie is altijd al een beetje oors? Vind je? Ja, weet ik niet. Dat is een vraag eigenlijk. Nee, ja, misschien wel. Ja, misschien wel. Ik durf het je niet te zeggen. Nee, en waarom dan die eigen namen? Want de band draagt die namen. Ja. Waarom heb je daar dan voor kiezen? Nou, we wilden het eigenlijk eerst Arjen noemen, maar dat hebben we... Dat dekt niet lekker, hè? Dat dekt gewoon niet zo goed. Dus toen is het Div geworden. Het is eigenlijk gewoon zo gelopen. Er zijn wel andere namen geweest, maar het is gewoon zo gegaan. Er is eigenlijk niet echt een reden voor. Nee, die nooit ziet ik in de muziek. Ja, klopt. Heeft een soort van hem leerd?
Dat dat onbelangrijk qua muziek? Ja, ik heb wel dingen van hem geleerd, ja. Ja, absoluut. Wat dan? Zeker in de dingen, nou ja, het zingen vooral. Dus... Kon hij nooit goed jongen? Vind ik wel. Ja, vind ik wel. Dat is natuurlijk voor iedereen anders. Dus, maar ik vind dat... Ja, nee, zeker. Zeker. Ja. Het is een hele goede zanger. En een goede entertainer. En dat vind ik vooral belangrijk. Ja. Maar toen ben je zelf ook kwartlien Hoyt worden? Ja. Van een dochter? Ja. Zit haar ook een beetje opvoeden bij de muziek? Dat ga ik wel proberen. Maar of dat gaat lukken, dat is nog maar de vraag natuurlijk. Ja, nee, absoluut. We veel muziek thuis draaien. En nou, ja, hopen dat ze een hoop meekrijgt. Welke muziek? Mijn eigen muziek. Vooral de eigen muziek, ja, is het zo? Ja. Nee, dat valt wel mee. Nee. Ik luister heel veel Tom Waits en dat soort dingetjes. Oké, maar 2014 kun je toch echt stellen dat wie het ier van je hem erop raakt? Ja, een doorbraak. Ik zou het zelf nog niet zo durven noemen. Maar het is, ik hoop dat het wel in 2015 aan zit te komen. Want we gaan echt hele mooie dingen doen in 2015. Ja, wat al hè? Nou, we gaan een nieuw album opnemen. Die als het goed is in november uit moet gaan komen. En dat is een hartstikke spannend project. En een hele mooie reis om te gaan doen. En dat is het leuke eraan. Maar zorg je, want de band bezit uit 5 mensen. Zorg je in elkaar zelf ook wel eens om van... Jongens, het gaat alweer wel rap. We hebben die momenten zeker meegemaakt, maar het kan voor ons niet snel genoeg gaan. We willen heel veel spelen. We willen eigenlijk elke week wel gewoon op pad. En dat gebeurt over het algemeen ook, maar dat mag altijd harder. Dus, ja. Maar zit er ook een schaduwkant onder het succes? Zit er een schaduwkant aan het succes? Ja en nee. Nou, ik heb bijvoorbeeld de schaduw is dat ik minder vaak thuis ben natuurlijk. En vooral nou met die dochter erbij. Ja, maar ik lees van, je hebt 6 bandleden. Ja. En alle omtinken, alle aandacht gaat nou naar Div, wat logisch is. Ja. En dus maak je echt die orenbands wel een beetje teleurstellen. Ja, helaas wel, ja. Er zijn volgens mij iets van 10 à 11 bands gesneuveld om dit door te kunnen laten gaan. En dat is, of bands gesneuveld in ieder geval. Ik weet niet of ze gesneuveld zijn, maar er zijn in ieder geval weer andere muzikanten bijgekomen. Of wel gesneuveld, dat kan natuurlijk. Dan is het een orenband, heeft zo flittermat. Van jongens... Ik niet, nee, ik niet. Nee. De andere jongens wel. Ja, dat vind ik me pijnlijk. Vooral als je daar al jarenlang bij zit, omdat ze zeggen, nou nee, ik dacht nou echt... Alle aandacht gaat nou naar Div. Ja, maar dat is, ik bedoel, dat is niet voor niets. Dat is om een reden. En dat is omdat het goed gaat. En omdat we allemaal dezelfde, zeg maar de neus in dezelfde richting hebben. En dat is eigenlijk het doel ook. Is wat we voor 2015 willen doorzetten. Gewoon allemaal gewoon in één streep dezelfde kant op. En gewoon een hoop mooie dingen gaan doen. Ja, na weekend dan komt de nieuwe single uit. Ja. Jealousy. Klopt. 7 stukjes in. Nou, ik ben benieuwd. Ja, ik ook. Jealousy stranded on my property, decides to keep me company for a while. Everything now happens fast. She loves her future, I hate her past. Living in the present makes her cry. Dit wie bij de Wereldrijd Door, wie dit? Ik voor het eerst toen denk ik, hè, dit noemen. Ja. Heb je deze soort on dat je steeds maar landelijk bekend wordt? Ja, het heeft zeker wat opgeleverd. Ja, absoluut. Het heeft een groter netwerk opgeleverd, dat ten eerste. En een breder publiek. Dus we hebben meer mensen bereikt. Ik bedoel, er kijken 1,5 miljoen, 1,6 miljoen mensen naar de... En ja, ik bedoel... Ja, je bent weer razend populair worden. Ja, toch? En wat is je uiteindelijke doel? Onze eigen clubtour. Dus alles zeg maar volledig zelf uitverkopen. Dus geen voorprogramma zijn, geen... hoe moet je het zeggen, op een bandavond staan, maar gewoon je eigen zalen kunnen volboeken. Dat is hartstikke moeilijk. Zit je nou bij een label of doe je alles zelf? Wij doen alles in eigen beheer. Ja. En hoe komt 2015? Wat brengt 2015 in? Ik hoop ten eerste het album, wat voor ons heel speciaal is. Want het is best heel veel werk om zo'n album te maken. Daar ben je nou wel druk mooi. Ja, ik ga straks weer naar een schrijfweekend. We hebben een huis gehuurd en dan gaan we nummers schrijven. Waar zie je dat dan? Wat zei je? Waar zie je dat van? Dat hoes. Waar heen dat hier? In Norg. In Norg. Ja, dus dat is een het creatieve proces, dat is dan echt in het bos, in de bossen van Norg. Ja, en we hebben een open haartje en een bubbelbadje, dus dat gaat helemaal goed komen. Ik ben heel benieuwd naar de plaat. Anders ik wel. Komt ik een filmpje van het... Waarvan bedoel je? Van het huis? Ja. Dat weet ik niet. Misschien wel. We hebben in ieder geval... komt er zaterdag een fotograaf mee. Dus die gaat foto's maken. Van Jim in bad?
Nou, dat wie weet. Nou ja, jongens. Ga je erbij? Ga je er mee? Remco wordt misschien een documentaire Remco, hè? Ja, misschien wel Bij leuk, Div ja. in het bubbelbad. Ja. Ja. Jongens, een heel soort succes met het creatieve proces van Cels. Dankjewel. Joen, dan is het Safier. De betinking van Grutte Pier in Kimzut. En dat wordt dan die in mijn Grutte optocht. En het in de bron stekken van Simpleers. Aaron de Sneuren, wie de eerste en eigenlijk de enigste repetitie. De lol zit in de mensen. Daar zit de lol. In een dorp komen was het echt heel net kist. En dat is nooit door iemand binnen een peer. En op het eind wennest je gewoon en ben gewoon iemand van het dorp. Wat wij heel graag willen is dat uiteindelijk dus die mensen in de holle van Grutte Pier kroepen. Dat is wat we heel graag willen. Dus, en dat krijgt misschien een beetje door die vervreemdende loeren, wist je wel? En het is tweeledig. Het is natuurlijk een muzikaal ding, maar het is gewoon een meerskipsding. Dus het is gewoon wichtig dat iedereen zijn plak vindt. We komen in dit dorp en we willen wat met het dorp. En dan is het gewoon net leuk om te zitten, do kerst goed viool spelen en do kerst helemaal niks, blijf maar thuis. Dus iedereen doet mooi. En het is gewoon best wel lastig om dat natuurlijk in zo'n compositie te krijgen. Maar dat is ook de uitdaging. En uiteindelijk kroepen we mooi een beetje gelok, kroepen we in die holle van Pier. En dan gaan we met de kar achter de band aan. Want met de bron, want met de laatste noot aan taal. Dus het is pittig. Ding dong, ding dong. Op tijd hebben we een compositie maken met alle loeren. En ze noemen niet gewoon een instrument, maar ze noemen niet loeren. We stinken aan een glas wat valt, trekrotjes, maar ik, saxofoons, tuba's en dat soort dingen. Wat uiteindelijk op het eind van deze tijdscompositie bij elkaar komt in het stik wat het korps, het OKK speelt. Het idee is, er zijn een heel soort ideeën, maar een van de ideeën is om uiteindelijk heel Friesland mee te krijgen in dit project. We zijn dwaande met een Fries boerinnenkoor, wat we heel graag, je kent Sas jongeren, wat we heel graag broeken willen voor is vaststelling in 2016. Dus na deze vaststelling gaan we daar mooi verder. En in de hoop dat dus Friese boerin, want dat is de link met Grutte Pier, Grutte Pier, boer. Waar is in dit hele verhaal die vrouw? Daar gaat het om. Ik bedoel die man natuurlijk. Maar die vrouw achter die man. En die wil wij ziekje mooi het Fries boerinnenkoor. Die wil wij jongen leren. Daar hebben we dan hier de tijd voor. En die krijgen een plak uiteindelijk in de vaststelling in 2016. Dat is dus volgende stap. Naast het screw ontwikkelen van het stik wat we uiteindelijk hier spelen zullen. Dus dat lijkt mij geweldig. Toch? Ja, fantastisch. Fries boerinnenkoor. We gaan erachterom. Het eerste Frieske Fab Lab. Een oud bibliobus zonder boeken, maar vol met computers en 3D-printers. Reizige takkelmanje naar Florence. En Jeroen, daar zit dan in die bus, richting Italië. Wat is dat precies voor bus, zo'n Fab Lab? Nou, de bus is gewoon een bibliobus, ja? Alleen dan zonder boeken, zoals je al zei. Een Fab Lab is een afkorting voor Fabrication Laboratory. Het is een Amerikaans fenomeen. En daarvan zijn er wereldwijd nu tegen de 500, van heel klein tot heel groot. In bibliotheken, in universiteiten, in bussen. In Friesland was er nog geen één, dus het was voor ons een reden om dat op te zetten. En dat doen we vanuit de bibliotheek specifiek, omdat, wat ik in het begin zei, zo'n printer
uit zichzelf doet niks. Die moet je een opdracht geven. En wat binnen die FabLabs gebeurt, is dat iedereen die zeg maar dingen ontwerpt om uit te printen of op een andere manier te maken, dat deelt met andere mensen. Ja. Wij wien Vlien Wieke eventjes bij hem om te zien hoe het werkt. Kunnen we even de zien? Jongens, welkom bij Friesklab. Friesklab is een mobiel fablab met al je machines zoals 3D-printers, de lasersnijers, computers, software, waar eigenlijk elk en een gebruik van maatje kan. Jongens, en ook even lekker aan de slag. Pak maar een blokje ontwerpen. Het is maar net wat je wilt. Je naam wil maken mag ook en dan pak je de letters en die kun je nog verslepen. De basis van een kop. Ja, misschien wil je nog ga je naam even maken natuurlijk. Ja. Nou, mijn naam wordt uitgeprint in 3D. Dat zo'n klein apparaat zo mijn naam kan maken, vind ik wel bijzonder. Nu heeft de 3D-printer mijn naam uitgeprint. En daar zit dan Anne-Lotte. Ja, tak een week dan reis ik je hem oor naar Florence, naar een conferentie. Wat zie je hem daar krijgt van? Wij zijn daar uitgenodigd om te vertellen over het project dat we doen. Dus wij hebben een FabLab in onze bus. En toen zeiden ze van, je kunt erover vertellen, maar het zou nog leuker zijn als je ook iets gaat doen. Vind je dat een goed idee? Ja, natuurlijk een goed idee. Nemen we wel onze bus mee. En dat ging zijn heel eigen leven leiden, maar dat was eigenlijk helemaal niet serieus bedoeld. Het is natuurlijk een gigantische onderneming. Maar is het een taak, dat zou dus niet correct van, het is een taak van de bibliotheek, ja, om zo'n FabLab te faciliteren. Is dat dan de redding, dat ik aan een bibliotheek denk, ja, een beetje chargeren, dan denk ik aan stoffige boeken en zo. Is dit nou de redding van de bibliotheek? Nee, dit is niet de redding, maar het is wel een nieuwe manier om je te manifesteren. En om relevant te kunnen zijn. En wat je eigenlijk ziet, dat idee van een bibliotheek met boeken, ja, dat is ook maar gegroeid. De allereerste bibliotheek in Alexandrië in Egypte, 300 jaar voor Christus, voor Christus was een plek waar mensen samenkwamen om met elkaar te discussiëren en te argumenteren. En dat die informatie later werd vastgelegd op schrift, ja, dat sprak voor zich. Ja. Dat je nu op een andere manier kennis met elkaar kunt uitwisselen. Bijvoorbeeld door het internet of door het uitwisselen van kennis, omdat je kunt ontwerpen, dingen kunt maken, is voor ons zo'n reden om te zeggen van, dat is nog steeds de essentie van de bibliotheek. Het uitwisselen van kennis en informatie. Manje, dan begint de bus te rieden. De eerste etappe is nevens mij richting Keulen. Hè? Je hebt toch in totaal 8 landen en dan ga je bij alle steden deel. Ja. De eerste etappe dus in Keulen, dan ga je via Nuremberg uiteindelijk naar Florence. Door je een mooi cirkeltje en dan ga je weer waarom richting Ljouwert. Ja. Wat wil je hem daar al je van? Want je hem stappen, ik hield niet uit, hè? Neem ik gewoon. Ja, eigenlijk zijn we net een band. Dus we rijden de hele dag. En om 3 uur 's middags komen we op een plek aan. Ja. En dan gaan we dingen doen. Dus wij bezoeken tussen de 10 en 12 collega-FabLabs onderweg. En wat we gaan doen is iets bijzonders. Een van onze sponsoren is namelijk Stichting Aangepast Lezen. En Stichting Aangepast Lezen is een organisatie die zich sterk maakt voor het toegankelijk maken van informatie voor mensen die blind zijn of slechtziend zijn. En zij zeiden van, hey, wij staan voor een goede zaak, vinden we zelf. Dat kan ook wel wat publiciteit gebruiken. Jullie hebben geld nodig voor jullie trip. Zouden jullie niet, als wij geld geven om die reis te faciliteren, op al die plekken die je aandoet, samen met die andere makers in die FabLabs kunnen gaan nadenken over oplossingen die het voor blinden en slechtzienden mogelijk maken om informatie te consumeren. Tuurlijk, gaan we doen. En er gebeuren echt fantastische dingen op dat terrein. Je hebt bijvoorbeeld mensen die hebben bedacht van, stel je hebt een foto, een jeugdherinnering. Stel iemand kon vroeger wel zien, nu niet meer. Een jeugdherinnering, die foto kun je dus niet meer bekijken. Nee, printen. We gaan hem
modelleren naar een 3D-model. We printen hem uit zodat je hem kunt voelen. Ja, prachtig initiatief. Ik wens je echt een heel soort succes. Manje, dan stap je hem dus op de bus. Ja. En dan richting Italië. Heel soort succes erbij. Heren, tierentank van je komst. Nog even één ding heel zeggen? kwart nog, ja? 7 maart hebben wij onze EP-release in de Blokhuispoort in Leeuwarden. In Asterix begint om 8 uur. Er zijn nog kaarten, dus voor wie? Kom gezellig langs. Ah, dat klinkt nou wel gezellig. Dan zeker erin. Ons 4 maanden, dan ben wij er vanzelfs weer. Dan omtrekken van de sport. Maar de oorski nemen de directeur van Cambuur, Gerard van der Belt. En zijn opvolger Art de Graaf. Dat is pas voor morgen. Voor nu in elk geval nog een hele gezellige joen. Dag.